Het enigste dat mensen in het gebied op zo'n wienstil moment beschermen kan, is een gasmasker of vlugge evacuatie. Gebeurt dat net, dan ieder kans op permanente skeer onder longen. Werknemers en mensen uit de buurt moeten bij een storing evacueerd worden. Stel dat je zo'n weersituatie hebt en je hebt echt een forse storing en de oven draait voluit. En je hebt dan een grote storing in de doekfilter. Dan kunnen de concentratie van zoutzuur op leefniveau die kunnen zodanig oplopen dat je daar dus een longschade oploopt, dat je niet op tijd weg kunt zijn. Maar dat is toch heel ernstig wat u nu schetst? Ja, maar dat komt door die te lage schoorsteen en die hoge zoutzuuremissie uit de pijp. Nevens Vollenbroek is het een wonder dat er nog geen slimme ongelukken west hebben, zo'n de afvaloven in bedrijf is. Zo komen er bij het opstarten van de oven na een storing gevaarlijke stoffen vrij, als dioxine. Die worden dan net filteren uitstjeten. En dat betekent ook dat hier sprake is van een structurele dioxine-emissie bij het opstarten. En daarin is de REC toch wel uniek in Nederland, want geen enkele andere installatie in Nederland past een dergelijk spoelprogramma toe. Is dit in strijd met de wet? Ja, het is in ieder geval in strijd met de wet. Want de wet eist dat de emissies van zeer zorgwekkende stoffen, waaronder dioxines vallen, dat die tot nul moet worden teruggebracht. Nevens Vollenbroek binden structureel technische problemen. Ieder keer is een voor een goedkope installatie. Ik heb er een probleem in de houding van het management. En ieder ging goed tafersjoch. Omrin, de provincie en de gemeente willen net inhoudelijk ingaan op de kritiek van Vollenbroek. Azen in Bient meer over dit onderzoek.